Nou, ik ben hier in Ljouwt bij het Keramiekmuseum en hier gaan we aan opnames van een nieuwe Chill International. Even bentje. Wauw, echt prachtig spul. Echt mooi. Ja, dat is wel de moeite waard om een keer gewoon heen. Nou, Sven is inmiddels even de fase mooi in het shot aan het zetten. Daar gaat het uiteindelijk om. We ben je speciaal voor een vaas. Maar een afbeelding van een westerse Friese vrouw erop. Op een Japanse vaas. Dus dat is wel echt super cool. Titia, de eerste westerse vrouw in Japan. Dit is ze, hè? Deze. Dit is ze.